Wat we aan het doen zijn is het herbouwen van de mast op Hoge Smilde. Wat hiervoor gedaan is de toren, die is helemaal hersteld. Dus die is nu klaar voor de mast. En we zijn vanmorgen begonnen met de eerste delen te plaatsen van de mast. Ja, want hoeveel delen gaat het uiteindelijk om? In totaal worden er 50 delen opgeplaatst van 4 meter ieder. En daaronder, en die zijn net geplaatst, is een onderstuk, een konisch onderstuk en een mastvoet is geplaatst.